Kijk, als ik hem zo aai vind... Oh kijk, vindt hij ook leuk. Dat vindt hij ook leuk als ik hem aai. Zie je dat? Kijk. En ik ook. Ja, willen jullie hem ook eens aaien? Gaan jullie hem ook maar eens aaien? Dag jongens en meisjes. Leuk dat jullie weer kijken. Vandaag heb ik weer... 2 apen. Ja, 3 apen. 3 apen. Vandaag hebben we 3 aapjes. En er zijn ook weer 2 kindjes die meekijken. Namelijk... Florien. Maar ik heb bloedneus. Florien heeft een beetje een bloedneusje, maar dat is alweer over. En wie zit er naast Florien? Roos. Ja, zeg maar even hallo tegen de kindjes thuis. Hallo. Nou, Florien en Roos gaan ook even meekijken. En ik heb vandaag deze 3 leuke aapjes gekregen. Die gaan we uitpakken. En die heten Fingerlings. En wat is nou zo leuk? En ik ga ook altijd Fingerlings kijken op de crash. Oh ja, heb je op de crash staat ook Fingerlings? Ja. Oké. En wat is nou zo leuk, jongens en meisjes? Deze witte gaan we weggeven. Dus wil je deze nou winnen? Zet even een berichtje onderaan de video. Doe een duimpje omhoog. En ben je nog geen abonnee? Abonneer dan even op ons kanaal. En dan maken we volgende week de winnaar van deze Fingerling bekend. Nou, zullen we de eerste eens even gaan uitpakken? Want ik ben wel benieuwd wat ze kunnen. Zo. Eens even kijken. Batterijen. Ja, dat weet ik niet of er batterijen in zitten. Gaan we eens even kijken. Batterijen en generator zien. Dat kan ook misschien wel. We gaan eens even kijken. Eerst die van Florien uitpakken. Oh. Wat gaat er aan? Misschien is hij wel lief. Of oud. Of lief. Ja. Of stout. Ja, of stout. Eens even kijken. Aapjes zijn Laten we eerst het aapje er eens even uit. Kijk eens even. die van mij. Die is straks voor jou. Oh. Even wachten. Eens even kijken. Ja, hij staat nu nog uit. Let op, we gaan hem eens even aanzetten. Hierachter heb je een knopje zitten. Hierachter heb je een knopje zitten. Hij zegt Ada. Nou. Hatsjoe. Achoo. Dat is grappig. Eens even kijken. Zal ik hem eens even op mijn vinger doen? Kijk eens even. Hij zei nee, blijf Kijk niet eens. op jouw vinger. Ja, kijk eens. Hij gaat mijn vinger. Gaat hij zo aan sabbelen. Hallo. Nee, hij zei nee. En wat hij ook kan doen. Je kan hem ook ondersteboven hangen. Let op. Hij zegt hij lacht. Ja. Dat vindt hij wel leuk. Zie je dat? Of hij kan zo hangen. Ja. Oh ja. Hij heeft Zullen we hem eens even zo? Kijk, gaan een beetje we... een bloedneusje. Kijk eens. Mag ik die? Ja, zo meteen. Mag ik En tillen we hem even op. proberen? Kijk eens even zo. Papa, mag ik die proberen? Poepa, poepie, Dat is leuk. Oh. Even kijken, als ik hem zo aai vind... Oh kijk, vindt hij ook leuk. Dat vindt hij ook leuk als ik hem aai. Zie je dat? Kijk. En ik ook. Ja, willen jullie hem ook eens aaien? Gaan jullie hem ook maar eens aaien? Ga hem eens even op zijn kopje aaien, Roos. Ja, zo mag zo rustig. Ga hem maar eens op zijn kopje aaien. Ja? Zo. Hoe voelt dat? Leuk, hè? Zwaar ook dan. Ja, een beetje zwaar, hè? En ik ook. Ja, Florientje ook even zo. Kijk, ja. Kom eens even, Florien. Ga je hem even zien. Hou jij maar eens even zo aan zijn staartje en dan zo op de kop. Kijk, kijk, kijk. Ik ga hem even neerleggen en dan gaan we nog de andere 2 even uitpakken. Gaan we kijken wat die doen. Komt-ie. Gaan we even een slaapje doen zo. Ja, rustig. Kom.
gaan we deze even uitpakken. Zie je wat hij zo... Nu gaan we deze dus even uithalen. Kijk eens. Hij doet... Kijk eens even. Zo, gaan we deze even aanzetten. Hij doet akka. Kijk eens. Hey, hallo. Hallo. Kijk, Hij vindt dat niet leuk. vindt hij niet leuk als we hem aaien? Nee, hij zingt er net. Oh, hij zong. Hi. Hey, wil jij soms iets eten? Dat is leuk. Ja, hij wil soms iets eten. Ga je ook even een slaapje doen? Kijk. Kijk, gaat hij lekker slapen. Kan je hem zo een beetje in slaap wiegen. Kijk, dan zie je helemaal zachtjes, helemaal stil. Zie je dat? Draai hem weer om. Hey, hallo. Je bent weer wakker, hè? Dat is lief. Nou, eens even kijken. Dan gaan we de andere nog eens even uitpakken. En dan doen we ze straks allemaal even om mijn hand. En dan gaan we ze alle 3 even naast elkaar leggen. Kijk eens. Nu de laatste van mij. Dit is het laatste aapje alweer. Dan gaan we die er eens even uithalen. Kijk eens. En die is zo schattig. Die heeft een mooie roze kleur met gele haartjes. Dat is ook grappig. Dan gaan we eens even kijken. Niemand. Nee. Kijk. Hola, zegt hij. Hola, zegt hij. Ja, hola, dat betekent hallo in het Spaans. Gaan we eens even kijken of die aai ook ligt. Hi, hi. Trek maar, trek maar, trek maar. Nou, zullen we de andere er ook eens even aan doen? Kijk. Doen we die om mijn vinger. Kijk eens even. Is dat zwaar? Beetje. Die over je duim. Oh, hé, daar gaat hij slapen. Oh, kijk eens even, jongens en meisjes. Gaat weer eens zo. Oh, nu gaat die paarse slapen. Zijn jullie moe? Nee, toch? Leuk. Lijkt wel een dierentuin. Koekoe, kakoe, kaka, koekie, kaka. Ja, ga zo. Stel, dan hoor ik hem ook. Zo, leuk hè? Oh. Hé, doe ze allemaal tegelijk. Oh, jullie gaan elkaar een kusje geven. Nou, dit is leuk hè, jongens en meisjes. Ze zegt nee, dat ze geen kusje gaan geven. Nee hè? Nou, jongens en meisjes, vinden jullie deze video ook zo leuk? En zou jij dit witte aapje willen winnen? Zet even een berichtje onderaan de video. En dan maken we volgende week de winnaar bekend. En die krijgt het aapje thuis gestuurd. Nou, dankjewel voor het kijken, jongens en meisjes. Leuk dat jullie er weer waren. En tot de volgende keer. Doei! Doei! Nou, zijn jullie nu stil, aapjes? Oh, nee.